Goeie, en van harte welkom bij Friesland Kiest. Het politieke landschap in ons land is toen juist bot verroren. Er wordt zelfs als sprutsen van een twee-stromenland, maar twee grote partijen in ons land. Wat betekent dat voor jou en mij hier in Friesland? Daar praten we in deze aflevering van Friesland Kiest door. Dat doen we met 4 gasten hier aan tafel. Dat binnen Gerry Aarsma van de VVD hier in Friesland. Hans Konst van de Partij van de Arbeid hier in Friesland. De twee grote winnaars, moet je eigenlijk zeggen, van die verkiezingen van Juster. Naast Konst zit Renate Westdijk van MKB Nederland-Noord. Maar we officieel zeggen de werkjouwers in het Midden- en Lietsbedrijf. En tegenover haar zit Peter Littooi. Hij is directeur van het ziekenhuis Nijsmellingen in Drachten. Ja, we beginnen zelfs met Jaasma van de VVD, want hier ben de grootste partij. Jo, wie en ik in Scheveningen, juist jong. Ja. Toen we jou vanmorgen uitnodigen, toen belden we jou wekker. Ja, klopt. Was hier een groot feest en wekken we in het Koerhuis, denk ik? Nee, niet in het Koerhuis. Ik zat in een heel goedkoop hotel. Maar wel op 50 meter van de tent. Dus ik kon gezellig een biertje nemen. En we hebben er met z'n allen ook heel veel gehad. Want het was inderdaad één groot feest. Met aan het slot 2:15 de laatste speech van Mark Rutte. Waarop een uur of 3:30 iedereen naar de hotelkamer kon. Dat is een latertje. Ja, maar wel een leuk latertje. Een leuk latertje voor de VVD. En wat voor een hotel bij jou wekken we vanmorgen, meneer Konst? Nee, ik ben wekker worden in mijn eigen bed. Dat hier ik wel wat. Ja. Wie er reden voor feest, Juster, in Haas? Ja, ik denk in wat u betreft in heel Friesland. Wij zijn vanzelf uit de schroeven, maar deze uitslag. Het is voor de VVD een geweldige uitslag. Van harte gefeliciteerd, maar het is voor de Partij van de Arbeid. Als je 14 dagen lint, zijn u zijn heen. Je krijgt 24 zetels, dan hier de helft van de mensen die het wat te zeggen hebben hier zijn van wem teken je en ken dat met elke pennen en dan no maar. Ja, je loopt het haast nog net. Ik loop het nog net. Ik loop het echt nog net. Als dat juist te zeggen is dat de VVD zo'n beetje 40 zetels, de VVD wat meer, wij in 39, dat hier 3 weken lint, geen één loopt. Onvoorstelbaar. Ja, dat zou ik even komen terug de strategische kiezers. Hè. Daarom dat de VVD en PvdA grut worden binnen. Mevrouw Westdijk, wie en jou ik zijn strategische kiezer of misschien wel een zwevende kiezer rondom? Ik heb even getwijfeld, maar uiteindelijk ook strategisch gekozen. Maar wel twijfelen? Eventjes, ja. Tussen welke partijen? Als privépersoon heb ik even getwijfeld tussen D66 en VVD. Als privépersoon zit je. En uiteindelijk heb je gekozen voor? VVD, Anne Wil. Van de grootste partij? Ja. En waarom? Uiteindelijk strategisch, om toch te zorgen dat er een stabiel kabinet komt waar we gewoon allemaal als burgers en ondernemers bij gebaat zijn. En als je D66 stemt hier, dan hier dat mogelijk net het geval was, zo'n kabinet? Minder, denk ik. Ja. Okay. Peter Littooi, directeur van het ziekenhuis Nijsmellingen. Nog maar reëel hier, vast in dat ziekenhuis. Show bij het stemhokje, denk je dan alleen maar om de zorgparagraaf die de partijen in hun verkiezingsprogramma staan hebben? Nou, in mijn geval dus helemaal niet. Want ik moet eerlijk zeggen dat ik de partij waarvoor ik gekozen heb, eigenlijk ik niet zo'n grote affiniteit met de zorgparagraaf over heb. Oh, dan heeft de verkeerde partij stemt. Dus dat maakt het wat ingewikkeld. Ja. Maar je de verkeerde partij stemt? Nee, helemaal niet. Want ik denk dat op een heleboel andere onderdelen die partij juist beter uit de verf zou kunnen komen. Ik denk wel in benijd welke partij Jo stemt. Ik heb op de VVD gestemd. Ja. Ik kom uit een wat meer commercieel nest. Mijn vader was vertegenwoordiger in damesconfectie. En dat wordt je vanaf het begin af aan toch meegebracht dat je zeg maar even moet werken voor je geld. Maar je zit nou als directeur van een zorginstelling, dan stem je toch niet in VVD? Nou, toch wel blijkbaar. Hè? Dus. Maar ik geef toe dat onderdelen in de paragrafen van de VVD over de zorg mij niet altijd even aanspreken. Nee. En dat is natuurlijk een beetje de tweestrijd die ik heb gehad. Nou, 3 VVD-stemmers en een Partij van de Arbeid-stemmer hier aan tafel. Wat regel je ook? Ja. Nee, we zien je nou wel een handje helpen, hè? Geen probleem. Dat is mooi. Ja. Wij winnen het verzels met de camera en verslagjouwer Hajo Bootsma op straat om te jaren hoe de mensen daar rondom in Friesland vonden tochten over die verkiezingsuitslag van Juster. Wat vind je van de uitslag? Ja, ik ben heel dik tevreden. Mijn partij is de grootste partij van Nederland geworden. Dus ik ben tiger content. Ik heb eigenlijk tot vannacht 2 uur gezeten. Nee, ik stem nooit. Het weet wat er verwacht is en verder staat het net samen in belangstelling. Ik vind het wel prima uitslag, ja. Ik hier eigenlijk verwachten dat de PVV en de SP wat meer zetels behelden zouden. Een beetje jammer. Wat dan? Nou, ik ben woord van de middenpartijen. Je gaat een beetje zitten, hè? Oh, dat zijn gewetensvragen. Dan zit je de hele week naar van die praatprogramma's te kijken. Wat vind ik ervan? Ja, ook wel onverwacht. Verschuiving naar het midden. Mensen zijn het populisme zat.
Ik ben blij ergens dat de PvdA niet gewonnen heeft, want ik ben eigenlijk niet zo voor de PvdA. Je kan je stembol uitbrengen, maar het komt altijd alles uit. Komt altijd oors uit, zo het is vrouw Jaasma, VVD en Partij van de Arbeid, maar in 80 zitten. Ben je dan tussen schrapjes elkaar veroordeeld? Nou, tot elkaar veroordeeld vind ik wat een groot woord. Alleen we weten, zolang we in de afgelopen 1,5 eeuw sinds Thorbecke dat we een meerpartijenstelsel hebben en dat nooit één partij de grootste wordt, de grootste in ieder geval met meer dan 75 zetels. Dus je moet altijd coalities met elkaar vormen. En het lijkt mij in de reden om eerst maar eens met die twee te beginnen als de twee grote winnaars en die ook samen een kabinet, een meerderheidskabinet zouden kunnen vormen. Een andere keuze is er toch haast net, dat VVD en PvdA wel mogelijk een matten. Nou ja, de keuze is er altijd. Alleen dan kom je wel op een punt dat je met 5 of 6 partijen bij elkaar moet gaan zitten om een kabinet te gaan vormen. En ik denk niet dat je er dan ooit uitkomt. Nee. Ben je op de positieve hoor, dat je maar de VVD en de Partij van de Arbeid een beleid vormen kennen, want er zijn al wat instellingen. Nou, ook daar kun je vraagtekens bij stellen. Er zitten best wel hoofdlijnen door beide verkiezingsprogramma's die hetzelfde zijn, waar je best wel samen uit zou kunnen komen. En dat is denk ik ook de insteek die je moet kiezen. En van daaruit moet je kijken, oké, wat heb je samen en wat zijn de tegenstellingen en hoe kun je in die tegenstellingen bij elkaar komen of in het midden uitkomen en daar zal dan naar gekeken moeten worden. Ja, meneer Konst, de VVD is heel optimistisch dat je hem eruit komt met Machine Biden als partij en ben je optimistisch? Nou, het hangt ervan af bij de grote partijen. Want ik denk dat er geen reële mogelijkheid is dan een kabinet met de Partij van de Arbeid en de VVD inzitten. Als die beide partijen het landsbelang, het komen tot een stabiele coalitie, beide voorop door te stellen. Dus Zal de Partij van de Arbeid dat wel, denk je? Ik heb het soms meerdere keren steeds niet. Ik heb het hem zelfs bij het slotdebat nog steeds niet. Toen die vraag van een van die een dame uit, ik weet niet meer wat ze wou, kwam, wie van neem nou eens één ding wat je nooit losliet. En toen het Samson zei, dat is er net. Er zijn heel veel dingen die ik heel belangrijk vind, maar ik jou geen garanties dat ik sowieso dit beet houden. Want het belang is, als jou mij het vertrouwen jou, dat wij 4 jaar lang een kabinet vormen. Dat betekent dus dat eigenlijk, want er zullen onderhandelen worden maar tussen beide partijen. En André zei het al, de uitgangspunten op een soort terrein lezen heel 4 uit elkaar. Dus alles is onderhandelbaar? Nou, de vraag is, als je alles onderhandelen matten. Ik geloof Wijfels, juster zijn het en Wijfels is wel een wies man. Maar die is wel van het CDA, die betekent dat net niet mij nou. Ja, nee, maar Wijfels het vorige kabinet in elkaar zetten. Hè? Ja. Met Balkenende en Bos. Ja, beetje ver. En hij zei, toen hebben we het regeerakkoord dichttimmeren. Dan weet je één ding zeker, na een jaar hier, in de wereld oors wordt, nou je zit nog steeds maar het akkoord wat heel dat dichttimmeren is. Dat houdt je geen rond om te manoeuvreren, zeg maar. Als je steeds kennen, wat hebben wij meer skippelijk? Wat is uw visie op Nederland? En dat is uw richtsnoer. En verder praten we zo dat we eruit komen. Dus we beginnen met een skippelijk doel. Dan komen er eerder uit dan dat je oer alles onderhandelen en het alleger tot zoals je zegt, er komen dichtregelen. Maar zullen er dan mogelijk... En uiteindelijk hebben we dat, want allebei de partijen hebben een stip op de horizon. Ja. Die stip die staat niet precies op dezelfde plek, maar wel op de horizon en wel in de toekomst. En als je dat als uitgangspunt pakt, ja, dan zul je op een gegeven moment moeten kijken van hoe en wat verder. En inderdaad, het VVD gaat ook altijd uit van in het belang van het land. Hè. Wij sluiten op voorhand nooit partijen uit. Wat ons ook wel eens verweten wordt. Maar wij zeggen nee, laat eerst de kiezer maar aanzetten en dan gaan we kijken. En breekpunten zijn er bij ons ook niet genoemd. En natuurlijk zijn er een aantal punten, dat geldt voor de PvdA, voor de VVD, waarvan je eigenlijk met goed fatsoen ook niet weg kunt geven. Maar daar gaat het dan over. Komt het dan deel op een soort uitruil tussen de VVD en de PvdA? Het is dan niet meer mooi. Dat jullie spreken sinds de VVD, nou ging je maar verder met die marktwerking in de zorg. Maar dan moet de Partij van de Arbeid die hypotheekrente al trekken, een beetje behinden. Ja, dus komt het erop deel? Nou, de uitruil vind ik wel wat een dat is goed voor de schatkist. Ja, nee, maar kijk, uiteindelijk gaat het om, je gaat onderhandelen. En er zijn een aantal uitgangspunten. Uitgangspunt is 1, je wil naar voren toe en niet naar achter. Dus een stip op de horizon, die probeer je dan gezamenlijk te zetten. 1
belangrijke onderdeel van die stip is dat er echt bezuinigd moet worden. Ook daar zijn beide partijen het over eens. Ja, maar de vraag is waarop natuurlijk. Hè? Ja, nee, maar even, als je het erover eens bent dat dat de stip is en dat je uiteindelijk een bedrag moet bezuinigen. We verschillen ook nog over het bedrag. Maar stel dat je daar ook op uitkomt, dan zeg je oké, dit is het bedrag waar we naartoe gaan werken. En dan gaan we er naartoe werken. En dan zul je inderdaad, dan is het niet zozeer uitruilen, maar dan zul je wel zeggen, moet je luisteren, als jullie aan dit vast willen houden. Wij wilden erop bezuinigen, dat leverde zoveel op. Jullie willen dat niet, prima. Maar wat gaan we dan wel doen? Ja. En dat is wat er dan aan die onderhandelingstafel moet gebeuren. Ja. Ja. Hoe denken de oorgasten door, Van Westdijk? Is het mogelijk? Ja, volgens mij is altijd alles mogelijk. Waar een wil is een weg. En waar we voor moeten gaan is dat Nederland weer geld gaat verdienen. Want uiteindelijk is iedereen daarbij gebaat. En dat is belangrijk. Stabiliteit, focus op de toekomst. En gaan. Ja, wat op basis van wat de meesten juist gestemd hebben, het lijkt erop dat de meesten voor stabiliteit kiezen hebben. Ja. Kennen die partijen dat ik bieden? Sorry? Kennen die partijen dat ik werkelijk bieden? Dat ligt aan de mensen die met elkaar gaan samenwerken. Ik denk dat je het landsbelang boven het partijbelang moet gaan stellen. Ja. En je moet gaan kijken met welke punten kunnen we zorgen dat we verder komen. Maar wat is voor jou belangrijk? Ben dat baan en nog eens baan in MKB? Nou ja, wat wij graag willen is in ieder geval, als je kijkt op het terrein van de arbeidsmarkt, dat daar een aantal zaken in gebeuren. Wat het voor ondernemers makkelijker maakt om mee te gaan met de zaken die daar gebeuren. Als je het hebt over globalisering. Je concurrent komt nu niet meer alleen een straat verderop, maar die kan in één keer uit de hele wereld komen door internet. Dat betekent ook dat die arbeidsmarkt in die zin wat toegankelijker wordt voor andere partijen. Wij vinden het erg jammer dat in het Kunduz-akkoord, waarover gesproken is gekozen dat de eerste 6 maanden WW doorbetaald moeten worden door de werkgever. Klein MKB, en dan heb ik het echt over de kleine partijen. Als die 1 of 2 mensen moeten ontslaan vanwege de crisis, heb je het vaak over 40%. Ze doen dat niet omdat ze het zo leuk vinden om mensen te ontslaan. Ze hebben dan het kaas van de eigen boterham al afgelaten. En als uiterste beslissing nemen ze afscheid van die mensen. Als je dan nog 6 maanden door moet betalen, dan is dat over het algemeen een nekslag. Ja. Nog eventjes rond naar de uitslag van Juster. Meneer Littoy, je kan constateren dat de kiezers de flanken weer verlitten hebben. Hè? Dus we kiezen voor wat meer centrumachtige partijen. De SP, het Ginveensboek, de PVV is leeg eten. Is dat gunstig? Nou ja, ik denk dat voor wat betreft de zorg dat gunstig is. Natuurlijk is het zo dat tijdens de verkiezingsstrijd de zorg eigenlijk een van de belangrijkste onderwerpen was. En wat er natuurlijk lastig in is dat er toch 2 ideologieën naar voren kwamen. Dat heeft zich met name geuit in de discussie rond het al of niet doorgaan met marktwerking in de zorg. In een ziekenhuis is dat toch een belangrijk gegeven. Dat is een belangrijk verschilpunt. Maar er zijn natuurlijk ook een heleboel dingen in de zorg waarbij de partijen allebei hetzelfde over denken. Dus allebei de partijen en ook wij ook in de zorg denken dat het heel goed georganiseerd kan worden in de buurt. Dus in de wijken en dergelijke, dat een groot punt van goed is. Die poortwachtersfunctie zie ik in allebei de partijen terugkomen. Dat is een goede, belangrijke. Het scheiden van wonen en zorg. Als je het over de ouderenzorg hebt, dat zijn belangrijke punten. Dus ik denk dat in die ouderenzorg een aantal zaken gewoon goed onderhandelbaar zijn en ook snel uit te kunnen komen. Maar wat betreft die marktwerking, dat wordt gewoon een ingewikkelde. Want dat is toch dat 2 ideologieën op elkaar clashen. Ja, en die moet dan maar eens bij elkaar komen te zeggen. Precies, dat zal de grote uitdaging worden. Wij praten er dadelijk verder over. Wij hebben, Joet, ik op bezoek geweest bij de voorzitter van de Vereniging van de Friese Gemeenten. Dat is de burgemeester van Heerenveen, Tjeerd van der Swan. En we hebben hem gevraagd wat de uitslag van de Friese gemeenten bestutten kan. De gemeenten zijn ook gebaat bij een zo snel mogelijke vorming van een nieuw kabinet en een stabiel kabinet. Ik denk dat deze uitslag heel goed is voor Nederland, omdat het de kiezer helderheid heeft gegeven. 2 grote blokken die het bij elkaar moeten gaan doen. Dat is de opgave. En dan komen zometeen allerlei zaken aan het licht. Die crisis gaat ook gewoon door en de economische zakenontwikkeling zich ook. Dat vraagt dan ook beleid, dat vraagt ingrepen die we nu ook nog niet kunnen voorzien. Wat van belang is, dat er dan een stabiele coalitie is die op basis van de informatie en ontwikkelingen die zich dan voordoen, ook de goede richting voor Nederland, voor de burgers in ons land, voor de gemeenten en de provincies kunnen nemen. Ja, dat is een beetje het woord, hè? Stabiliteit, wat ik Tjeerd van der Swan als voorzitter van de Vereniging van Friese Gemeenten nog maar komt. De heer Littoy, Jos is al van die marktwerking in de zorg. Er zijn 2 clashes. Partij van de Arbeid is in die marktwerking, VVD wil het heel graag.
Hoe kom je daar dan uit? Want Jo heeft nou een uitslag van de verkiezingsman maken, maar je weet eigenlijk al net waar je aan het binnen. Nou, weet u wat ik in die verkiezingsstrijd eigenlijk gemist heb? Dat is toch een slagje dieper discussiëren. Dus als ik kijk naar wat er in de zorg is gepraat, dan is er eigenlijk altijd over geld gepraat. En het geld betekende dat de eigen bijdrage van de zorg, dat moest zo hoog of dat moest zo laag. En het ging over of de een of de andere wel gelogen had daarover. En eigenlijk is er naar mijn smaak nooit een tandje dieper gekeken naar welke zorg hebben we het nou feitelijk over. Want als u het over marktwerking hebt, ik ben econoom van huis uit, dan kan ik zeggen, er is altijd een markt. En de markt kan ook namelijk zijn dat er maar één aanbieder is en dan heb je een monopoliepositie. Dus als je een tandje dieper kijkt naar die marktwerking, dan denk ik dat je daaruit moet kunnen komen. Want alle zorgpartijen willen natuurlijk voor de gunsten van de klant werven. Dat is heel goed van marktwerking. Dus wij willen namelijk de beste zorg bieden tegen een redelijke prijs. Je wil een stukje efficiëntie inbouwen. Maar het gaat natuurlijk niet zo dat wij de patiënt slachtoffer worden van die marktwerking. Nee. Dus wij willen in samenwerking zaken oppakken. Maar hoe doe je dat dan? Want het is heel logisch dat je het nog niet Ja. Maar hoe doe je dat het zo min mogelijk kost en dat iedereen zo volle mogelijk baat bij heeft? Nou, er zijn een aantal mogelijkheden voor. Eén is om gewoon heel goed te kijken naar wat wij dan noemen een spreiding en concentratie. Dus dat betekent dat je als ziekenhuis om je heen kijkt van waar kunnen wij nou de beste zorg bieden. En waarschijnlijk is dat niet op alle plekken dezelfde zorg die we dan aanbieden. En dan gaan we soms wel eens wat concentreren. De spreiding bestaat eruit dat als je kijkt naar de gemiddelde patiëntengroep die bij ons binnenkomt, neem naar Nijsmellingen, maar ook bijvoorbeeld het ziekenhuis in Dokkum, dan is dat doorgaans 65 jaar of ouder. Dus in die spreiding denk ik dat wij heel goede zorg kunnen aanbieden, maar dan in combinatie met de huisartsen en met de oudere zorgpartners. Maar zei je eigenlijk dat je de marktwerking toch een beetje beperken willen in die zoomzwaar? Ja, ik denk dat je de marktwerking op onderdelen wat beperkter moet invoeren als dat zou eventjes nu gezegd wordt. Ben maakt je als VVD-stemmer de Partij van de Arbeid een beetje meer te komen? Nou ja, ik denk dat marktwerking nergens volledig is. Dus marktwerking is altijd onder een aantal strikte randvoorwaarden. En die strikte randvoorwaarden zullen in de zorg ietsje verder gaan. Want je hebt het over leven en dood. Dus die randvoorwaarden zullen verder gaan dan in andere onderdelen van de maatschappij. Ja, en zou de Partij van de Arbeid helemaal leven kennen? Want je bent eigenlijk voor het helemaal het afschaffen van die marktwerking in de zorg. Nou, ik denk, marktwerking heeft ik een aantal positieve dingen gehad. Hè? Dat mag je net weten. De wachtlisten, die ben ik kwaad worden. Dat wordt altijd als pro-argument broekt, hè? Ja, zeker. En er is, kom dat bijvoorbeeld een betere, op sommige treinen, tot een taakverdeling tussen ziekenhuizen. Ik heb zelf heel kort in Haas werkt en was destijds is dat de voordelen van bijvoorbeeld de Lietse vestiging uitbuiten worden kon bij het maatje van afspraken als het gaat om oogoperaties. Precies, dat kan heel snel gerealiseerd worden. Dat kan je heel veel doen. Dus net alles van marktwerking is slecht. Iets oors is, dat deel ik wel helemaal met Peter Leto, dat moest een slag dieper. Wij gingen het dus nog aankomen. En dan vinden wij elkaar volle jaren aan een stinkersoortje. Versterken van de eerste lijn. Centrale zetten van de huisarts en de wijkverpleegkundige bijvoorbeeld is iets wat werd heel gauw over inwerken. Ze bent het al eens, hè? Dit punt is eigenlijk al aan op tafel. Maar ik wil het allemaal even van Jaas nu. Nee, maar de discussie wie net diep genoeg zat, Letoy. Wat vind je over zijn argumenten? Nou, eerst even de discussie was echt op sommige punten echt niet diep genoeg. Ging het alleen maar over of je wel of niet de waarheid sprak en in het heets van het vuur en noem maar op. Nou doet hij het weer, hè? Nou doet hij het weer. Ja, dat was overigens, die was wel goed gevonden, hoor. Ja. Maar campagne technisch vind ik die wel heel mooi. Nee, en kijk, het grote probleem is een beetje, volgens mij moeten we van het woord marktwerking vandaan. Want uiteindelijk is volgens mij de hele zorg helemaal geen markt. Nu op dit moment ook niet. Alleen je moet wel gaan kijken van hoe wil je die zorg inrichten? Hoe kun je die efficiënt inrichten? Kan die efficiënter ingericht worden dan wat die nu ingericht is? Waardoor je het nog goedkoper kunt. En natuurlijk op het moment dat je het efficiënter kunt doen of nog iets anders en goedkoper kunt doen, dan kun je aan de andere kant ook eens kijken. Ja, dan hoeft wellicht die eigen bijdrage ook minder ver omhoog. Ja. Dus dat zijn wel dingen. Maar dan moet je, en dat doe je niet in een politiek debat op tv want daar is gewoon te weinig tijd voor en te weinig diepgang. Maar dat moet wel aan de onderhandelingstafel met de betrokken woordvoerders van de partijen die daar goed in zitten. Ja. En met wellicht gewoon mensen van buiten die nog een stukje kunnen toevoegen. Ja, dus absoluut. Uit de zorg uit zou ik zo zeggen. Ja. Dat heeft de minister ook ooit eens in het begin gedaan, maar daarna steeds minder. Het zou natuurlijk gewoon een goede zaak zijn om zorgpartijen uit te nodigen. Want wij zijn natuurlijk ook gewoon maatschappelijk ondernemers.
ondernemer en wij begrijpen drommels goed dat de kosten in de zorg beperkt moeten blijven. Met de voeten in de modder, je bent elke dag en dat klopt. Maar goed, uiteindelijk moet er eerst een regeerakkoord komen op hoofdlijnen. Cons heeft dat ook gezegd, van we moeten niet te veel dichttimmeren. Volgens mij moet je bij die onderhandeling geen mensen uit de zorg erbij halen. Nee. Maar in de stap daarna moet je wel zeggen, oké, dit zijn de hoofdlijnen, daar willen we naartoe. Ja. En dan zul je echt samen met de zorg moeten gaan kijken hoe kunnen we dat dan invullen. Nou, dit punt is eigenlijk net als mij al verslaan, uit onderhandelen. Absoluut. Dat goed. Ja, de stabiliteit die farmt hem weer al. Nog wel eventjes naar het bedrijfsleven, het midden- en kleinbedrijf, de echte marktwerking natuurlijk, want daar heb je natuurlijk in het MKB echt met de meisje. Een heikel punt dat Aarses ik bij de onderhandelingen tussen die beide partijen onder watercommercieel is het ontslagrecht. Ja. Daar krijg je hem dus met de meisje. Dat moet ergens uit onderhandelen worden. Wat hoop je dat eruit komt? Nou, wij zijn voor het versoepelen van het ontslagrecht. Ja, maar jouw Boorman net. Nee, laten we daar maar heel eerlijk in wezen. Wij hebben hier gescheiden belang niet. Ja. Wat is het belang van het MKB om dat ontslagrecht te versoepelen? Ja, er zijn een aantal dingen aan de gang in de wereld. En dat betekent één... Ja, maar het even Nederland. Ja, nee, maar dat heeft invloed. Want wij zijn natuurlijk voor een heel groot gedeelte afhankelijk van wat we doen met het buitenland. Maar het heeft te maken met het feit dat de productcycli steeds korter worden. Het heeft te maken met... het feit wat ik al zei, die globalisering in het eerste punt. We merken dat we steeds vaker recessies zullen krijgen. Dus ondernemers moeten steeds makkelijker op en af kunnen schalen met hun medewerkers. En we praten over mensen. Ja, je praat over mensen. Menselijk kapitaal in een organisatie. En daar moet je heel zorgvuldig mee omgaan. Nee, ik wil ze makkelijker ontslaan kennen. Nee, maar wat je gaat krijgen, dat is... Momenteel hangt om het woord flexibele arbeid nog een bepaalde beeldvorming. Als je de cijfers ziet, is dat nu 18% flexibel werkt. Heb ik het niet alleen over uitzendkrachten, maar ook over ZZP'ers die een hele bewuste keuze maken om voor eigen risico en rekening te gaan werken. Geen echte baan, staat de Partij van de Arbeid, staat de SP. Je hebt dit nodig, want over 10 jaar is het niet meer 18% flexibel, maar dan is 40% flexibel. En dan is dat een gegeven. Wij zullen eraan moeten gaan wennen dat we daar naartoe moeten groeien met elkaar. Hoe zit dat in Friesland trouwens? Ja. Hoe zit dat in Friesland, die cijfers? Daar heb je nog wel iets meer vaste contracten dan in de rest van Nederland. Wat dat er gaat, loop je altijd iets achter de Randstad aan. Alleen ik denk zeker ook voor het bedrijfsleven hier dat het ze verder kan helpen om makkelijker mee op en af te schalen. Ja, meneer Konst, wende maar rond, dat is een nijtijd. Nou, misschien helpt het je om dit te slag. Je hebt het wel. Wat mevrouw Westdijk eigenlijk zei, is als een bedrijf makkelijker of minder moeilijk voor mensen ook kennen, dan nemen ze makkelijker mensen aan. Dan door ze de risico's te nemen. Vooral verliesbedrijven geldt dat vanzelf. Hè? Nou, goede zaak dus. Als je er iemand bij aannemen en je hebt vreselijk lang werk om iemand weer kwijt te reizen, dan ga je om wat oorziekje. Dan ga je aan wat heeft naar de wereld aan oren mogelijkheden. Het is uitstekend, dat versoepeling van het ontslag. Nee. Maar vinden de partijen al kooiejaars, denk je, heel kwad? Jawel, want als je kijkt wat wij in het verkiezingsprogramma hebben staan, dat ging mij lang niet ver genoeg. Maar wij hebben er eigenlijk alleen maar in staan, laten we nou eens rustig aan beginnen met het oprekken van de 3 jaar. We hebben nu in de wet staan dat je binnen 3 jaar mag je 3 jaar contracten geven. We hebben daarvan gezegd, laten we daar nou eens 5 jaar van maken. En wat ons betreft ook wat meer contracten, zodat je in ieder geval een eerste stapje maakt naar flexibilisering. Dan gaat het nog helemaal niet over zoveel, maar het is wel een stap in de richting, want ik ben het wel met mevrouw Westdijk eens, dat je ziet gewoon, de jeugd van tegenwoordig is niet meer op zoek naar een vaste baan. Die is veel meer op zoek naar werkzekerheid. Die wil graag gewoon een aantal jaren ergens werken. Dat gouden horloge bij het 24-jarig jubileum is net belangrijk meer. Jullie weten, ik ben ook werkgever als directeur van de kredietbank. Wij krijgen mensen binnen die willen geen vaste baan hebben. Die zeggen, joh, ik kom hier 3 tot 5 jaar werken. Geef mij voor die periode maar dat contract. En daarna ga ik wat anders doen. Ja. En dat is in mijn beleving echt wel de nieuwe realiteit. Maar zeggen ze mij eigenlijk dat de Partij van de Arbeid nog net zo modern en zo bij de tijd is dat ze dit soort dingen snappen? Nou, ze snappen het wel, alleen het gaat natuurlijk over filosofie van de partij. En op dat punt hebben VVD en PvdA een verschillende filosofie. Ja. Alleen, ik denk dat de PvdA er nog wel vanaf moet, dat ze het niet moeten zien als iets dat je een groot goed opgeeft. Nee, we gaan naar een andere tijd toe waar die behoefte vanuit de ondernemers veel meer bestaat. Maar die behoefte komt ook veel meer vanuit werknemers. Ja, en wij zijn mij busy in nog lang net uit. Dit is een
punt wat je nogal... Als je het zo klein maakt als wat bij ons in het verkiezingsprogramma staat, dan is het een eerste stapje. Ik geloof ook niet dat je het politiek voor elkaar krijgt om te zeggen, nou, we hebben nu dit en we gaan nu daarheen. Dat gaat niet lukken. Maar in kleine stapjes zullen wij daar de komende decennia wel wat aan moeten doen. Want anders gaan we het echt ook verliezen in Europa en de rest van de wereld. Punt van onderhandeling dus. En dat zult dan al je nog blikken matten. We gaan weer even om naar de stritten. Dan moest je hoe de stemmen stinken over wat hem juist er in het politiek Nederland afspelen heeft. Oké, maar nou komt vanzelf de hamvraag, hè. Hoe zie jou het nieuwe kabinet? Het wordt een heel moeilijk verhaal. Het wordt een verhaal van compromissen sluiten. Johns heet VVD en Partij van de Arbeid. 80 zetels. Nou, ik denk dat ze alle twee wel wat water in de wijn zullen doen. En ik vind dat op zich een combinatie van VVD en Partij voor de Arbeid. Eventueel aangevuld nog met D66. Misschien ook nog een keer met CDA erbij. Vind ik dat je een goede mix hebt. En dan kan je tenminste steunen op een brede laag wat de Nederlandse bevolking wil. En dan kan je gewoon gerustig 4 jaar regeren. En ik denk dat D66 wel bij aan gaat sluiten. Ja, wat voor kabinet gaat er komen? In ieder geval een kabinet wat meer weerstand oplevert in plaats van dat iedereen met mij rijdt met mijn kwander. Wat voor kabinet? Een kabinet wat aan de slag gaat. Doeners. Ja, wie docht het maar wie? Dat is nou de grote vraag zelf. Nou, ik pak even een plaatsje uit de kranten erbij. Waarin je ook kennen hoe er in Nederland gestemd is en wat de grootste partij is. We zeggen daar in het noorden een reed blok. Noordelijke provincies gaan voor de Partij van de Arbeid en het Giele is van de VVD. Het is meer roze konst. Het is net jouw kleur eigenlijk. Hè? Dat hij blauw wezen. Nee, die had blauw moeten zijn. Ja, dat is jammer. Ja, PvdA en VVD moest je beiden 80 zitten. Je kent het moest je beiden van. Nijpels zei al eerder, dat zou wel zitten. Joik? Ja, het is wat lastig om het daar nu over te hebben, omdat in Den Haag gewoon gezegd is van jongens, we houden daar de mond over dicht. Persoonlijk vind ik daar wel wat van. Want dat roep ik al jaren, dus dat kan ik ook best hier herhalen. Hoe minder partijen in een kabinet, hoe stabieler het is. Dus ik een minder kunt de meerderheid. Dat vind ik niet zo belangrijk als er die meerderheid maar is. Maar wat je ziet, stabiele, goede kabinetten, ook in het verleden waren toch vaak kabinetten met 2 partijen. Als je meer dan 75 zetels hebt, dan heb je die meerderheid en dan kun je samen ook aan de slag. Ja. Dus wat mij betreft, hou het zo klein mogelijk. Ook omdat we hebben net een paar punten aangeroerd, er moeten over punten onderhandeld worden. Met hoe meer partijen je dat moet doen, hoe meer compromissen je krijgt en dan gaan we dus niet aan de slag. Wat vind je ook konst? Hoeveel partijen maar er of hoeveel er geen partijen bij? Nou, het aantal partijen is net in het grootste belang. Het gaat erom dat het lukt om een basis van vertrouwen te vinden. Want daar gaat het hier om. Kennen je samband smeden dat je elkaar door te vertrouwen. Ik denk dat meeste kiezers zocht hebben naar politici die ze vertrouwen konden. Die door ik wel een watskip besturen. En machine 2 gaat dat makkelijker dan machine 3 en machine 4 en machine 4. Oké, de beide partijen die binnen al voor 12 partijen. Mevrouw Westdijk, delen jullie die mening als VVD-stemmer? Is 2 partijen genoeg voor een nieuw kabinet? Nou, waarvoor ik hier zit is voor MKB en waar het ons om gaat, is dat gewoon een coalitie komt die 4 jaar goede dingen doet voor Nederland. Ja, nee, dat willen we alle jaren. En al wil ik stabiliteit. Wat op een gegeven moment natuurlijk wel de vraag is, moet er nog een 3e partij of zelfs een 4e partij bij? Nou ja, hoe stabieler, dat is belangrijk. Nou, hoe meer mensen er in de discussie komen, hoe lastiger het wordt. Hè. Zoveel mensen, zoveel wensen. Aan de andere kant is het gewoon wel belangrijk dat dat wat ze met elkaar bedenken, dat gedragen wordt. En dat ook de leden van die partijen die in de Tweede Kamer komen te zitten, niet hun eigen koers gaan volgen en zich conformeren aan wat de partijen hebben afgesproken in een akkoord. Ja, zoveel wensen, zoveel mensen. Littooi, hoe zeg je dat? Vindt u zorg, redeneert u? Ik zou dat willen vergelijken met hoe wij als raden van bestuur samengesteld zijn. En zodra je dat met z'n drieën bent, dan weet je dat je altijd grote risico's loopt van coalitievorming tussen 2. Dus dan gaat er eentje buitenspel staan. Dus dat heeft best wel psychologische risico's in zich. Ja. En als je dus samen bent, partijen ja, met z'n tweeën, dan weet je dat je er samen uit moet komen. Ja. En dan, dat lijkt mij eigenlijk best op. Heel apart trouwens, komt nog even chip in zin. De Partij van de Arbeid, hij zoen hoe reed Friesland is. Maar 2 keer geleden, dat is wel een hele ambitie. En net hier minister. Wat er net een Friese minister komen? Nou, even, wij hebben 2 keer geleden
Een Kamerlid kost het dit keer 60.000 stemmen. Ja. En wij hier in Friesland 127.000. Dus we hebben nog recht op een liedstikje van Diederik Samson. Maar wat ik heel erg mooi vind, als het al goed gaat, dat de VVD 2 Kamerleden krijgt. Ja. En dat is nog nooit vertoond. Ja, ook in de Fries komt erbij. Maar zo'n jou nou het reële balwerk in het Noorden. Het zeggen van, nou, we hebben wel een staatssecretaris, we hebben wel een minister uit Friesland, uit Greensland, uit Drenthe. Het zou heel erg mooi wezen. En ben je dan in de race? Nou, ik denk... Kijk, hoe val je wat maar die vraag? Nee, maar heel eerlijk... Hij is een bekwaam bestuurder, toch? Ik hoop dat ze net bellen. Je hoopt dat ze net bellen? Ik hoop werkelijk weer net dat ze bellen. Oh. Want... je bent oren niet beter binnen. Nou, het is vreselijk moeilijk om nee te zeggen. Het is vreselijk moeilijk als er een beroep op jou diend wordt, om dan te zeggen van Diederik, de moest maar even naar de roosziekje. Ja, maar ik zit er net op te wachten. Nee, je hoopt dat je net bellen wordt. Ik hoop dat ik net bellen word. Lid wie dat maar elkaar hier aanwacht. We willen terug met deze aflevering van Friesland kiest onbelangrijk. De uitslag van de Tweede Kamerverkiezingsverjuster en de gevolgen van Friesland. We zullen afwachten hoe het uiteindelijk komt. Altijd een twee-partijencoalitie wordt of net van de PvdA en de VVD. Maar dat jij jou vast een oren keer bij ons. Bedankt voor het zien. Tot de volgende keer. Ontzettend.